Vandaag hebben we een afspraak met burgemeester Abu Taleb van Rotterdam. Er staan in principe drie punten op de agenda. Eentje is de uitlatingen van de burgemeester recentelijk. We willen vragen waarop hij zijn uitlatingen op baseert. 2, de etnische registratie die plaatsvindt in de deelgemeente van Rotterdam-Charloes. En 3, wat kunnen wij bijdragen? We willen samen denken met de burgemeester om tot een oplossing te komen van de Antilliaanse problematiek in de gemeente Rotterdam. En Glenn van Okan en ik van de MAAP hebben een druk programma vanmiddag. Absoluut. Zullen we gaan? Voor de rest van het gesprek liever niet. Ik zit hier dus op die Waar zullen we die foto maken? Oké, bedankt. We komen dus nu weg bij de burgemeester van Rotterdam, Abu Taleb. En het is een heel prettig onderhoud geweest, waar beide partijen, bij alle organisaties, hun visie op tafel gelegd hebben. We met elkaar gesproken hebben, beide partijen hebben gezegd wat ze ervan vonden. Ik denk dat het grootste resultaat wat geboekt is vanmiddag hier in Rotterdam, is dat beide partijen toegezegd hebben samen te willen werken om samen de hele problematiek van de Antilliaanse risicojongeren aan te pakken. De burgemeester heeft ook duidelijk gezegd dat het nooit zijn intentie geweest is om niemand kwaad over niemand te spreken, niemand pijn te doen. Het is misschien wel zo overgekomen. Hij zal daar in de toekomst op gaan letten en zal dat ook te zijn tijd gaan rechttrekken. Dat wilde ik over zeggen. Voor de rest verwijs ik naar het gezamenlijk communiqué dat wij samen met de OCAN uit zullen brengen. Nou, wat ik belangrijk vind is dat de burgemeester heeft gezegd dat die Antilliaanse deskundigen, professionals, bij het geheel wil gaan betrekken. Ook de mensen die het betreft, maar zeker ook de professionals. We hebben verteld dat er verschillende Antilliaanse en Arubaanse deskundigen rondlopen die heel goed in de materie zitten en dat we heel fijn vinden als die betrokken kunnen worden. Tevens hebben we hem overhandigd onderzoeken die we eerder zelf gedaan hebben. En we hebben ook iets uitgelegd, ook overhandigd, over hoe wij tegen IQ-metingen aankijken in Nederland. En met name als het gaat over mensen uit andere groepen. Het was een stevig debat, moet ik zeggen. Ik ben erg blij met zijn uitnodiging dat hij ons duidelijk gaat betrekken en de uitnodiging ligt er. En hij wil er ook geld in investeren. En dat is belangrijk, want dat geld hebben we nodig om de mensen te helpen te emanciperen. Ja, nou ja, goed. Ik ben natuurlijk ook van de OCAN. In die zin is dan de toevoeging van de ruis die er in ieder geval ook dreigt te ontstaan bij ons. Die heeft de burgemeester wat mij betreft weg kunnen nemen. En redelijk snel ook. De uitnodiging om in voorkomende gevallen, mocht het ook zo zijn dat we dingen lezen, dat hij ten alle tijde bereid is daar het gesprek over aan te gaan. Nou, dat vat ik op als een uitnodiging om ook samen op te trekken.
Bijzonder vond ik toch ook dat de burgemeester oor had en gevoel heeft voor de grote groep Antillianen die ook positief bijdrages doet aan deze samenleving. Dus we delen de zorg voor de risicojongeren, we delen dat criminaliteit, dat het bestreden moet worden, dat zonder meer. We delen, blijkt ook, dat repressie alleen niet helpt, dus dat maakt de weg open voor andersoortige programma's. Naast dat je ook uitvergroot de bijdrages die Antillianen doen, ook in de Rotterdamse samenleving. Wat wij afgesproken hebben, dat er een gezamenlijk bericht nog vanavond of uiterlijk morgenochtend naar het ANP gaat en een kort verslagje geeft van het gesprek dat vanmiddag plaatsgevonden heeft. Dat vonden wij heel fijn en we staan er volkomen achter, want dat is alle partijen die bij betrokken waren, die bekomen met één bericht en dat er niet weer misverstanden gaan ontstaan daardoor. Ja. Ik vind het krachtig. Het geeft in ieder geval vertrouwen wat de burgemeester in bijzijn van ons zegt, wat we samen uitwisselen. Dat mag ook zo naar buiten gebracht worden in een klein communiqué. Nou, ik vind dat vertrouwengevend dat je inderdaad ook samen optrekt om de problemen het hoofd te bieden. Ieder vanuit zijn eigen rol natuurlijk. Ja? Ja. Cultura, mi razón y equivocación, mi que logro un lugar y dignidad de mi sociedad, mi mesterta mi mesterta mi mes, soño soñada asimilo que mi da, macana mi sol. Manema desea y no porta bom pon otro acto negligia mi mester ta mi vez, mi que ta feliz, mi que entregar mi libertad pa un glorioso mañana, mi orgullo fugaz. Mundo pa conquistar, ta guarda arriba mí, mi portén de llama.